Worstel! Ja, wat is er? Worstel, ben je al wekker? Ah, ik heb binnen huis, sorry in de bek. Oh, Worstel, hoe komt dat? Oh, ja, de e-mail is samen, ik weer juist nog een cola Berenburg. Worstel. Wel lekker, maar ik heb er wat les van. Worstel. Ja, wat is er? Dan moet je moet een paracetamol nemen. Ah, hoor op meneer moeilijke wind. Nou, rijden gewoon zo, ik zal het moeilijk te doen. Ah, nee, ik kan het niet doen. Maar Worstel, je moet het, en misschien, je kan, ik haal lezen in een vrouwenblaadje. Dus als je meer masturberen, Masturberen, wat is dat? ja, bij die augurk daaronder. Bij die augurk daaronder. Kijk weer, we zitten bij een augurk. Een vrouw die hier, zelf een kietelaar uit een augurk. Hoezo? Ja, net zo groot, maar zo zoer. Ja, dat is leuk, hè? Ja, nee,